I am not trying to seduce you. Would you like me to seduce you? Is that what you're trying to tell me? Y'all ready? Haute couture is de hoogmis eigenlijk van de mode, waar dat een designer het toppunt van zijn kunnen laat zien. Er wordt vaak gediscussieerd, is mode kunst? Maar ik denk als je naar haute couture kijkt, dat inderdaad heel erg dicht bij kunst aanleunt. Met deze tentoonstelling willen we laten zien wat de relatie is specifiek tussen haute couture en pret-à-porter. Dit is een heel mooi voorbeeld van haute couture van John Galliano. Niet draagbaar tussen aanhalingstekens voor heel veel mensen. En dan gaan we over naar hier, waar we een voorbeeld hebben van Victor en Rolf. En hier bijvoorbeeld van Yohji Yamamoto, 3 jurken. Dus ensembles die veel draagbaarder zijn, die binnen het pret-à-porter vallen. Dan zie je eigenlijk de relatie tussen de twee heel duidelijk samengevat. De expo telt een heleboel topstukken van tophuizen. Een heleboel namen, Dior, Chanel, Burberry, Gucci, Prada, Anne de Meulemeester, ga ze maar door. En hier Thierry Mugler, een van de meesters. Dit ensemble kennen de mensen waarschijnlijk ook wel van de club Too Funky van George Michael. Een legendarische club waar dat heel wat topmodellen van die tijd in meespeelden. Voor u? Nou, dat is een beetje niet draagbaar natuurlijk, maar och ja, misschien als je op een heel chic feest of ja, waarom niet? I think it's super amazing. Really, I love it. I'm here nearly 2 hours now. Het is een expo voor modeliefhebbers, uiteraard sowieso, maar daarnaast ook mensen die houden van fotografie, van kunst in het algemeen en de kinderen bijvoorbeeld zeker en vast meebrengen, want er is ontzettend veel te zien.